En ik dacht, hoe kom ik gebeur het met mij? Dat kan dan. Ja. Hier krijg ik gelegenheid om kaart te trekken. En wie zie ik in mijn gelegenheid? God geef me die gelegenheid. Ja. Goeiedag allemaal. Ons is nou hier samen om Beres. En ons gaan een beetje samen om Beres gesels weer vandaag. Die visserman getuienis. En om Beres een story voor ons vertel vandaag van wat alles gebeurt in Beres tijd weer. En ja, zo, ons gaan om Beres een paar vragen, wat gebeurt. En als baie mensen wat meer gezegd om Beres, ons naar om Beres toe gaan. En dat is precies wat ons bezig is om te doen, zodat ons die histories van die mensen laat verloren gaan. Nie. So, ons is hier bij Beres vandag, in Lengwil, in die O-blok Beres. O-blok. In die O-blok. Met Bonblok. Oh, in die Bonblok. In die Bonblok is ons vandag, in St. Helena Bay, Western Cape, Suid-Afrika. So, ja, als Beres nog net voor ons gaan vertellen, wie Beres is, waar vanaf Beres kom en ja, zal het goed wie Beres. Ja, mag het? Ja, Beres kan man. Nee, ik heb een vriend geboren. Oké. Ik kom daar vandaan. Zie je, jongens. Ik word getrokken in plaatsen toe. Waterclub, in Schoonrustig hier. Ik stond bij de Schoonrustig, hij plaats. Schoonrustig. Ik kom een paar weer aanwerken. Ja. Toen ga ik een paar stond bij doen. Maar hier zat dat door de molly. Het was werk met een brik. Ja. Toen kreeg hij daar stond bij. Oké. Daar hebben we aangegaan. En wordt daar goed gemocht. Trek weer aan huis, daar doen die boeken, daar trek. Maar ik heb toen met Jongdam ga ik Panorso doen. Oh, pardon, zo toen nog weer. Ja. Ik heb Jongdam die 14 jaar oud de losse school. 14 jaar oud, toen los om Beres in school. Toen ga ik daar weer Walters. Oh, bij die Walters. Ga ik het water van Stoinberg. Zo om die elke dag. Ja. Toen val ik dom met voet met stukken. Maar in de leiding wordt het dan kom ik weer weg. En daar waren we om George. Ja. Benostig. George en Bad Noster. Ja. Ik Columbine in de bus gestaan. Met best op de plek. Columbine. In Columbine heeft een bus gestaan, meer best Ja, daar, die mensen waren worsten, de mensen komen daar en mensen eten van snoek. Daar stond die schikkie daar af. Oké. Dan gaat het naar Sier toe. Naar die Lugis toe. Die snoekgebied. Daar in die gaat. Waar is je gaat nog, Beres? Daar hebben we Lugis staan, daar hebben we Lugis. Hier onder zit er nabij. Zit er nabij. Oké. Daar hebben we Lugis staan, maar daar komen die mensen van Lammersbij, Schelen, komen gewoon andere daar. Ja. Morgen vangen weer snoek. Oké. Zo weer historie. Oh, dan gooi je ze maar anker daar. Ja, morgen vangen weer snoek. Snoek beetje aan in de water gaat. Ja. En die snoek doet beetje zit oerse lucht bij. Daar het oorslimmer wordt. Dan gaat het zo binnen gaan, die lucht is. Hoe in je kan zeer zien bezoeken. Dat is nou hier, Daar ben je raf. hier, Britannia bij, daar, Ja, Shelly maar- Point. Daar, luchtjes. Ja, hij loopt zo. Hij loopt in die van die lucht af. Dan gooi je anger. Ja. Oersens goed wat brieken werken met hier bij. Die kauka, die kan nog wat brieken staan. Ja. Oersen. Zo, excuse toch, om Beres, om daar, om Beres is nou nog een jong ouderdom. Dan Ja, wil nog jong. Dan wil dit nog gebeuren. Ja, dat gebeurt. En ik wil nou, ik kom bij die historie, toen gaat ik ook George mee. Je kan niet snoek van, ik ben niet de roer vast. Hij heeft misschien wel de roer. Wat is hier Hier, roer, wat is hier roer genoemd? Dat is ook anders dan wiel, bij de Oké, hij is aan die machine. Nee, dat is misschien het binnenkant niet misschien, maar hij is de roer waar die dan draait. Oh. Dat draait weer die kant doen, dat draait weer die kant doen. Dat hoor je zo. Oké. Ja, hij wil iets zo het oorlog weer. Ja, Beres. Nou, dat is slim. Nou ga ik wat stoppers vangen, stoppers. Stoppers. Daar van die gewoon net ingie, allemaal hij gewoon stoppen. Ik ben blij. Borstel. Wat kom stoppen ervan. Ja. Hoe ze begint is moet daar, ze maar hebben kauka. Oké. Ze wil blik. Daar gaat er nog wat snoek van. Of wie dat bezien, nog een snoek bij, nog van een snoek. Yes. Maar mijn lijkt is vol. Nog hij de aanklagers. Gaat erin. Best erbij doen. Doe je ook al bij op je strand.
Maar die goed wil ook op staan na die jaren. Stuur die mensen met z'n loos, stuur die man. Ja. Maar dan ben je goed kon sturen, maar in jou. Met dat dier. Nou, met een snoekvlek. Ja. 2 lorries vader. 2 lorries. Snoek. Zielige snoek. Kijk je eens. Zielige snoek. Zielen. Ja, zo. Een zielen. Een snoek. Een snoek. Kijk je eens. Maar hij is niet bijgeleid. Zie je nog een bijgeleid? Ja. Dat kreeg. Moet dus vlek en tegen lekker dronk. Tegen winkel en in koof. Oké. Dus dat ook. Steenbergskoof. Ja, Steenbergskoof. Diksten. Hij is al paar jaren moet man. Nu kreeg ik zeker het al win. Ja. En man is bijziger. Je hebt daar hier winnen wel. Maar een vlek snoek. Kom je terug. Lekker top in die mannen. Wat lijkt je me? Wat dan maar te klein op die man. Goed mannen dan wat zwaar borrelen. Ja, die kleine ombergen, die kleine mannetjes. Dat maar net zo'n klinkie. Ja. En goed mannen drinken klombottels. Hoe vlek die mannen snoek. En daar komt man in bakjes. Je wel doen, met best erbij. Aan die strand. Ja. Die hockey staat daar. Zijn hockey. Nou is snoek afleid. Nou, wat is slim uit? Slim is. Als zo'n bak op 2 bak goed snoek. Afleid bij die skaal. Skaal op zo is. Oké, staat. Dat is beter. Van die snoek iets. Van die snoek iets toch. Met paar snoek iets toch. Kan die snoek leren om je club. Zo gaat het aan. Nog 2 lorries wat lei. Een rij lorry. Moet waar zo. Van die lorry een rij. Nog eens te boeken. Ja. Nou beter de bunker gaat. Zomaar bij ze is. Ja. En dan kun je aankomen. En dat kun je gaan doen. Beter. Zo je koopt alles daar. Je maakt geld daar. Dan moet je geld weer toe om terug. Ja. En je koop. Al je goeders. Gaat lekker die mannen drinken. Die mannen daar anders. Ja. Drinken. Gaat lekker. Berens om daar te komen. Dat is nog steeds zo'n berens, is nog jong. Nou jong. Berens komt uit Paternoster toen nog. Ja, voor een George. Om George daar voor een beste leer gaan zo. Ja, toen leer die bakjes, die skates scooters, die roeren. Die Ja. is maar aan, op die buik opgetrokken als ook best wel voer. Die kan. Yes. Daar stoel je hem af. Dan ben je met 4 in roei. 4 lang riemen. Ja. Elke man met een riem, vast voer, druk riem. Nou, nog een man, daar nog een man, nou, nog een man, meer roei. Ja. Die man moet wel roei zien doen. Moet je naar binnen moeten. Ja. Dat moet je wel wel. Dat is misschien gezien. Nou, een berens, ik kan er nou een berens mee vertellen. Van een berens, het gevaarlijk geslapen op je skateboard. Ja. Samen een berens een paar. Nou, wanneer is dat nou toen een berens, nou samen een berens, een paar in wie is nou een berens een paar? De zeeman was auto. Stemmerles. Stemmerles. Mijn bijnaam was Stemmerkie geweest. Stemmerkie. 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 Ja. En met een Ja. paard met een stemmerles en ik heb met Albertus les. Oh, Mijn bijnaam was Stemmerkie geweest. oké. Zo is het werk. So daar was ook nou een berens een bijnaam was Stemmerkie. Stemmerkie geweest. Oké, zo een berens is toen ook samen met de hond beginnen leren. Samen begonnen werk. Ja. En die schabbel was kind geweest. Ja. Van die kaap. Oké, ik was van die kaap. Van die kaap. Want eerder werktrek met Marifield. Zie nu het schip dat ik uit niet meer. Ja. Ik zie Marifield, hij het hoorde. gaan later voor die kijk je Ja. net wijs kijk. Marifield. Piet, daar stond bij. Hij kon genoeg. Ja, de 3 in de stok hebben bescheten is. Dan moet jullie bescheten klaar. Nou, dat is waar ik nog wil inkomen. Aan een berens zullen heel veel Op bescheten klaar. slaap. Nou, voor wat zijn reden is dat nou? Je kan wel komen. Maar je moet weer scheten gaan. Oh. Je mag niet bij de slapen. Ik ga behouden doen. Je slaapt op bescheten. So jy moet betyds is eintlik die man kom seker nie betyds op wat hier. Ik weet niet wat gaat niet, maar die boeren met andere manieren gaat man. Zie je? Die waterschappers dat die goed is. Ja. Was het zo? Maar anders was koos even jaren dood. En schiet alleen, was zo gaan we ogen zien doen. Ja. Van die bang ja goed is goed. Schiet mis. Strand. Ja. Zo zou we gaan goed 2 of 3 bol winnen. Lekker. Oh, so 3 bottels wyn. En daar gaan we weer lee. Dan komt een mak, gaat er schiet doen, gaat er lee. Worden we klaar toch bevat doen? Gaan we weer schiet doen lee. Morgen is het recht. Gaat schiet doen. Ja. Voor die 4 of 6 minuten binnen gaan. Oh, so die vis is die ferie. Die 4.
Want ik kan hem ook Beres. Beres het mij verteld van vis. Wat, ik weet niet, hier ergens is 50 mijl uit. O ja, 50 mijl bij ver uit. ja, oor die 40, 50 mijl wat ik ga dus niet doen. Ja. Ga ik af van. Toen wat Beres gezegd, had jullie snaakse vissen gekregen. Best koppen jongens, schildstier, snoek, iedere soort vis wat ik ken niet. Monke goed als alles van daar. Ja. Van Kruger. Dat is kleefvikjes. Ook klein veetjes. Ja, daar bakzinnen gezet, 2 bakzinnen, elke fikkie, dan gooi je dat ook af. Dan kun je allemaal goed geven, voorstel 40. Ook geven, niet 40, 50 mee. Beres zei, jullie was een lekker groep. Lekker goed. Mensen bij elkaar, mannen bij elkaar. Maar dan ga je van 40 miljoen of maar bij elkaar hier op de trollen. Ja, 40 mijl uit. Ja, wat je allemaal doet. Allemaal. Ja. Ik weet allemaal mijn oren. Jo. Man, die allerlei mannen wat daar werken misschien allemaal doet. Kerel doet allemaal doet. Ik allemaal zijn wij het nog. Maar hoe was hij tegen geweest? Lekker geweest man. Ja, zo'n Beres nog Met wel eens job. vluchtig vertel. Hoe Ja. was het samen die mannen geweest? Nee, lekker met zombies man. Ja. We trekken we scheephoeken en allerlei goed als die. Ja. En lekker, maar daar klinkt me niet goed als die. Maar als die water sterk is, je voer is, moet je voer blijven in voeten. Je kan niet achter gaan en de gele doen. Maar hij zie je breekt toe. Ja. Die meneer daar voer ligt, maar morgen op de dagen weer, daar kom je uit. Ja. Dan vangen we weer vis, maar goed vissen met elkaar moeten helpen. En daar niet Oh, dan moeten jullie elkaar helpen met goed vissen. vissen jong. Hoe zou een Beres zijn? Hoe is die vissen deze daar? Compared to die tijd? Hij deed vat iedere, hij vissen met, kijk, snoek loopt diep in die zeewater. Oh, snoep Ja. diep in die zee. Ja. Dan kan ik weer staan, maar kijk, waar vangen we daar snoek? Dus daar, voor die 40, 50 mijl, wat snoek van allemaal groot snoeken. Buskoppen, net zulke soort vissen. Ja, keelsterren, grotes, kienklip, allerlei goede vangen daar. Een Beres heeft me gezegd, als we daar naartoe gaan, dat ik heb hier geschreven, een Beres. Ja. Hij 50, 40 mijl uit. Hoe kan? Dan hebben we die different goed, dat kriebel gekregen met wat op? Salpieter. Ook, salpieter is zo wat goedies. Oh, Salpieter. Salpieter. Ook vissen, ook kriebel. Ja. En jaren, dat doen we toch weer. En die goed vissen. Goed vissen, jong. Kabeljauw, wat? Ieder soort vis, bus, kop, goed. En je lood het, die zo goed lood aan. Maar wel goed lood. Ja. Omdat goed trollood. Als daar die links toch zo sterk is toen. En je hebt in waarvan je mocht doet, die is weg. Zo wie daar. Zo, als je in die water valt, dan is hij weg. Weg. Maar die haaien daar goed haaien gedaan doen. Zo je kan maar Dit is hier 50 mijl uit. Was dat Noordwest. Noordwest. En Oké, dan is Beres en wie is nou allemaal daar samen? Als een Beres kan nou, wie is die mannen wat samen Beres ingegaan hebben? ieder nam mijn land doen gaat doet, man. En Ora Keller doet. Alle mannen doet wat we aangewerkt. Jo. Allemaal. Zo het was oude mannen wat ouder was als een Beres. Niet noodwendig. Niet dat hij één man. Ja. Dat is een groot man geweest bij Nostig. Yes. Was allemaal jong, dat is mee betiers. Oké. Was samen weer, was kom. Lekker weer. Ja. Maar zo was het, zo sloeg je ons op de jongen laagje. Nou, ik heb nog gezien om Beres in de voorzien. Een paar foto's geweest. Een paar vintage foto's. Als een Beres, als... Dat is nou wat hierin. Die hier nou Beres. Wie is hij nou? Maar een Beres heeft mij verteld van hondenbeklip. Hoe? Zie je, die voorzien hij. Ja. Daar achter die leuk maar achter. Oké. Die is geen hoor op het toilet. Nee. Wat is hij zijn naam nog zo? Hij nam weer. Maar hij is stom bij. Ja, stond bij. Altijd stond bij. Al twee stom bij. Maar nou daar was een club geweest. Wat een beklim was. Ja, nou was een Berenvoors gaan. Ik heb hier geschreven om Berenvoors vertellen van die club. Wat is daar gebeurd? Ja. Nou gaat het doen naar hier. Nou Magiel. Ja.
Goed maar mijn moeder bij ons gebleven, net zo lang was. Ze is in Afrika. Ja, ja. Nou, de treknet. Nou, ergens aan de Solomons. Ja. Was met soms op was. Oh, maar dat is nog mijn opa, mijn pa. Ja. Was betekent dus, alle jaren soms geweest. Ja. Nou, maar giet die pa. Nou, die pa hadden net. Maar Treknet. Gaat er hij bijtrekken, had er bij je worden bekleed. ja. Hij trekt de aders. Kom aders, maar goed aders. Zie je? Ja. Trek de aders, klaar trekken. Nou, kom deze toe. Dan kun je op een nou, kan maar. Kamera, ik weet niet op een kamera. Nou, ieder kun je je vis. Oké. Je bak vis. Ja. Ja. Braaibrei, je wat is nou. En misschien bij deze kun je een paar zinnen zoals dat weer. Zo lekker weer gaat. Ja. Zo nou, maar nou die club. Hoe ben je me vertellen dat hij club? Ja. Hoe is het gekomen dat hij club een naam kreeg? Niet al je wat van het tegen die horen samen. En die wonen daar komen kleden wonen bij club. Toen ging de plek naar de wonen club bij hoe die. Honnebaklik club. Ja, wonen club. Nou, dat is hoe ik hoor. Ja. Dat is vertellen die honden alle dagen geleden. En dat is nou stomnis bij. En laat club. En hierdie club het actually die boekies gehaald van toerisme in 2009. En ons het hierdie boekie gebestudeer. Die club het hulle by gelê daar, hulle nog klaar gevang saam met hom vir Magiel. En dan het hulle daar gelê. En dan vat hulle honde saam. En die honde so bekleed daar op die club. Ja. En toen noem hulle so maar net daai dan die club hondebekleed club. Wonen En Umberra sê wel is zo lekker. Ah, die onderman, hondebekleed club. Ja, daar gaan we daar. Wordt lekker gewerkt uit dit. Ja, Jong leidt dit. ja, Umberra. Zo, ja, daar dit moet afgesteld worden. Uit dit en lekker vonden. Ja, Maar kerels, toen wat er stond met die, toen vrouwen. ja, tol. Ja, Hoe mijn opa? ze inzien, ruk door de jaren moet gaan. Ja, Iemand die vroeg, yes. wat jonger is, was aan oor geweest. Weet je hoe de dode jaren doet maar. Ah, oké. Allemaal voor dat is. Allemaal vrienden. Communismus. Maar Umberra, ik bedoel je, Umberra moet voor mij vertellen. Zie Umberra, ik was samen met Umberra, zijn vrouw, en een batigo, en Kitling. Dus ik kon zeggen, Kitling Beres. Ja, Kitling Beres. Nou, ik was samen met Umberra, ik was bevoorrecht geweest op waterkip. Nou, En daar bij die winkel kom. Als ik aan de draai kom met die witblok, naar die sociale gehoord nou, dat is die bondblok, naar die witblok. Als ik op mijn winkel kom, en dan Kitling komt daar bij Papi Dikkie, dat is nou die Chris. Want alle jaren hier staan langs die winkel. En dan Kitling komt daar aan gestapt. Goed aan Kitling nou van mij, want dat was die type vrouw. ja. Wat ik, ja, was. En achter die vrouw was een man wat zie toegegaan het. En ons is die altijd gewiet. Wat het hij dier gemaakt daar op je zien. Maar Umberra sê nou het zwaar had. En ik heb die Umberra gekend. Ik heb altijd gehoord, Umberra is een visserman. En toen ik begin met die visserman getuienis, Umberra, zo zei die mensen, hoe ga je niet zo'n Umberra zien? Maar Umberra is een harde visserman. Als je Umberra is, ja, niet. Dat kan me niet, want de trolley die jaren, dat kan me meteen, je weet wat uitbraken. Ah, hoor je Ik dat? heb de scheet ook gehad hier zo. Oh, Umberra is de scheet ook gaan. Hier Roy, maar Finn, Ja. scheet of wat, gaat op zoek van. Yo. Hier kom je jaren terug. Als we zeggen om rooi te schieten. Zee scheet ja. Ja, ga Umberra. Gaat het zoek van, gaat ik niet kroeg. Vat Umberra ik ook. Umberra. Dat is waar we het programma eigenlijk gaan. En Kitling waar we is. En dan maar lekker wat Umberra zou zeggen. Vat Umberra ook hoe gaan jullie. En die mannen is ook ons vissermannen doen gaan baie dinge dieren met hen. Ja. Nou as Umberra moes dat vertel van het tyd, maar het is hof gegaan daar. Op die scheet van Roy. Enige. Ja. Nou Roy vat me toch over vat me uit dit. Ja. Nou ga ik op een midwissel. Kom op toe. Daar mannen drongen het op van die mannen. Zie je? Ja. Ook gezond, want aan het drinken, dat is wat we hier.
Yo. Nou, man lekker gezet kop aan een ogen dood. Ja. Alle even. Nou moet ik zien toe gaan. Wat ik zie doen. Pa, ik heb een pa, zwart pa. Oh, ik zie. Hij weet driver gezien. Oh, was hij niet drijver? Een goede driver. Oh, hij is een goede drijver. Oh, was. Hij trekt schieten in de kaai af. Aan de bos. Je met plots alles goed aan. Aan de bos die doen. Hij bij die grap om. Waar is hij raf nou? Hij bij de laggies. Oh, daar ben je laggies. Waarom? Ga er weer uit. Toen ben je snoek kan ik zeggen, van de hostelkant, die kant, die klippen. Ben je snoek aan die binnenkant. Ja. Maar daar liep het af. Kijk ik hier plotter, dan kijk ik niet. Wat maak je die vis soers en soers. Zeg je het? Gooi je alleen af. Ja. En je schreeuwen nou. Schreeuwen dak. Maak je ze roei. Ja. Nee. Gewoon, hij zwijgt niet om. Zeg, gooi kerels. Goeie kerels. Laat die maar dan vast. Ja. Hier. Naar de andere zak. Gooi de andere af. Dan leer je daar. Maar nog vang. Weer kleinsmiddag hier gebleven. Hier goed hier. Hier bepaalt man wat doet man. Niet hier zie. Nog vangen snoek. Ja. Zeg je, die man wat die 10 mannen nog een snoek vangen. Alleen nog drongen hier, die scheet zijn kop. Zeg je nog een snoek van? Ja. Die langer gaat ik houden doen. Oh, daar gaan jullie weer in. Gaat weer in. Van even zien we oude snoek af. Gaat het vangen. Ja. Betaal ook een wat betaal. Wat dat? Die miswallen kreeg je daar niet. Dus vindt hij eraan. De snoek. Die is nobody. Je de andere gaan een snoek. 15. Meeste willen gekregen is 15 rand is nu. Ja. 10 rand, 15 rand. 10 rand, 15 rand. Ja. Gisteren. Bleek ook nog bij de Kolombijn gebleven daar. Die boer. Ja. Die boer waar ik op gaat het. Nou was toen daar de achterbij AB, zeg maar AB, kon je maar zien de plaats. Oké. Hoe je pad. Daar Ja. had ik al bij. Nou, hij heeft 1 machine geraakt. Yes. Die machine is een goede perdekracht. Zeg maar, 30 perdekracht is. 30 perdekracht. Ja, maar. Horsepower. Maar die, David, ik ben wel blij bij die winkel. David, Ja. die broer. Dat doe ik aan die kapse gewoonte. Maar die 4 jaar, maar in jou. Nou, hij die man, hij scheet die werk. Goed scheet die, zo scheet die. Ja. Plat scheet die. Nou, toen je ook bang is. Nou ja. Nou, die ook maar zo omloop. Ons mannen moet die baggy groeien. 4 riem. Ja. Ja, van die jongens hier dus moet voorgroeien. Oké. 12 baggies. Dan groei je van die wal af. Blinder toe. Ja. En daar kun van. Dan moet het groeien. Mm. En daar kan niet stoppen, want die man maakt je piep brand. Die aardig, goed man. Hij gooit lekker zo piep op wat ik weet niet, maar dan moet je groeien. Ja. Daar zit ik met een groei. Dan gaat het zo daar gooien daar, van een skrief daar. Dan was het wel slimmer geworden. En stroom, sterker, gooi anker. Ja. Dan werkt het, gooi net in water, zie je. Dan vang het skrief. Die stoom we dagen in Leno. Dan trek je de anker op. Dan roei ik. Ja. En dan vang je maar die krief, dan vang je bakje voor krief. Oh, hoor je kijkers daar. Zo is het Dat gewerkt. is een techniek. Zo is het gewerkt. Dan roei je wel zo meer, wat is nog weer? Kijk, als je het oezel windloop leert, dan ben je klaar voor werk. Maar die windloop draait, zit west, dan moet je alle roeien. Wel doe alweer. Dan moet 4 jaar weer het tijd wordt. Zo is het gewerkt, aan elkaar. Ja. Zwaar lieve, zware kring. Dus die brood met tafel nu. Om een stukje brood Ja. op je tafel te krijgen. Wat goed. weer eens. Dat is goed. Ja. Kom je weer zeep waar doen. Ja. Ja, weet wel, je nu klaar voor werken, noem je nog. Toch is net of zo, je krijgt nat aan je nog. Die bakjes die optrek. En die lorry vatten, dan moet je er iets liep. Die bakjes. Ja. Zo wordt het aardig. Maar was het er 5? Yes. Wat Als liever het nog op altijd. Wat liever nog altijd. een beer is liever nog altijd zo. Voor je vraag, wanneer je laat zit, nee, gewoon, nou, nog een stuk aan die strandman. Ik kan die bak omdraaien. Draai niet zo. Nou, ja, krijg je 4 krieken ook. Wat is daar nou weer eens? 4 krieken, ieder krieken krijg je elke dag. Oh, 4 grieven. Elke dag. Ja. Elke dag.
Nou maar man is maar 4 uit die straat. Hmm. 30. Ja. Iets aan. Iets Een aan. koek kriep jong. Maar niet gered aan bos, 4 krieven. Ja, ja. Je smaakt nu wat kriep in die man. Ja. Een beer zit niet meer gesmaakt voor kriwi die. En wat een vis kan je maar 2, 3 zakken van. Ja. Ja, die boete op is dus een nou is. Yes, yes. Maar dan vang vis. Zakvis van de eten al, man. Koep maar wat appel in man. Ja. Ja. Appel in de ijs zodat daar mensen in die gemeenschap kan. Kan je doen. Lekker. Lekker hoor. Ja, die hongersnood. Ja, dat is die hongersnood. Ja, het kost genoeg. Ja. Nee, nou voor kost ga je in de winkel vatten nu al kost. En hier kost het niet. Ja. Die boer zei, zijn de filmpjes die ook die. Oh, yes, yes, een willeppie. Die bladieloren daar. Nou, daar films zoals kindjes. Fox en goeders. Dan moet hij beter wacht. Wat moet hij dan klaar kijken? Ja, Dan ja. zie je. Dan kom je om. Dan kom je beter om. Hoe staan we hier? Ja. Nou kom het klaar kijken. Dan lijkt het goed, dan gaat het zien toe. Klaar. Oh, jullie hebben eerst zo die boxfilm. Dan kijk hij van hem klaar. En zoeken weg, zoeken weg, zoeken weg, zoeken weg. En hij deed nog niet, die TV goed die. Ja. Nog niks die. Gaat hem naar over die pad. Daar heb je die school, daar. Je kan hier blijven, die over die pad, die zo. Oh, oké, ja, ja, ik zie nog, ik versta die school was. Dit is bij die Roman Catholic Church hier, St. Ja. Daar was de school geweest. Ja, alle goede, dan gaat het buiten kijken. Zo, als ik herinner, daar schoolkie was. Waar was die schoolkie aan die kant in die pad toch? Link meer uit die pad. Ja. Dan gaat het zo nog aan het buiten kijken. Ja. Gaat het buiten kijken. Maar dan gaat het alleen misschien met maat heeft toe, gaat het daar buiten kijken. Films kijken daar. Ja. En dan kan je op zo goed iets, gaat het daar kijken. Dan gaan we het zo doen. Ja. Bijskop doen, gaat het daar kijken. Oké. Dan komt er iets toe. Waarom dat weer zien doen? En op die trollschiet? Was daar niet moeilijke tijden geweest op die school? Vertellen. Dat een beetje een kopsje gekregen. Ja. Daar op die trollschiet. Trouwens niet. Zo wat zei je, een beetje bij de kijkers gaan zien, maar net daar weer. Wat komt maar? Ik heb er gewoon wat aangetrollen. Heb je handclub naar hij plek getrollen moet. Nou ja. Maar die viel slecht. Weer is slecht. Waarom komt dat weer? Is ik ook op. Toen een van de mannen timmel getrekt. Tummel. Wat het bijna net optrekt. Ja. Toen trek ik werd toen achter weer. Op je net. Ja. Toen die iemand man wat die tummel weer, die tummel geguk. Toen tummel ik ook om, ik ga tummel mee. Ga ermee komen. Toen kan ik uitdagen gaan bergen. Toen ga ik alleen, daar achter niet, op beschiet. Toen werden ze daar achter beschiet leeg. Nee ja. Jullie is ver uit. Ik kom veel naar. Die waren al sterk. Ja. Om nog, zo'n bij te komen. Maar afleid. Stom is bij toe. Ja, nou. Maar wat het duur maakt. Ja. Wat het dan allemaal zo zeker zijn, kapoelen, gooi boeren schiet. Oh. Ik zie niet. Dan doe je warm het af. Zie niet. Je ook je op je water af. Ja. Was het wijf? Ja. Al die pad. Moet hij Maar schieten. wat is er gebeuren met een beer zijn kop? Nee, dan ga ik wat betalen. Die stiet. Ja. Maar toen weer kom je nog zo door al die. Ja. Ja. Nog. Maar toen daar weer zo wijf. Ja, een beer is. Ja. Jong. Nee, maar als een beer is nog niet zo'n stukje kan vertellen, als een beer is iets erop komen, dan kan een beer is weer andere gaan. Met het geld wat er gemaakt was en Ja. die wat ingekomen. Hij doet het nog contant. Wie je wordt gekregen? Wat kriebel van het? Een snoeken van het 30. Ja. Wat sap geweest? Hij zei maar sap. Ja, die sap. Derde aan de week. 30 aan de week. Het klinkt minder. Wat geliefde. Derde aan. Ja. Nou vat ik geld misschien een paar centen bij. Hij trekt van een ander man het geld weer af. Ja. Zo maak ik. Dan moet je weer sap. Yes. Die wil schuld maken. Zo werk je gewerkt die boer. Best toch? Jo. Yes, dan moet het. Ja. Zo. Ja. Baie dankie Beres. Dank je. En Beres dan we daar samen met ons gaan praten Ja. oor Beres nog baie ander stories en zo, maar die groot mannen hou van rustig wees. Beres hulle sit altyd lekker hier buitekant. Ons gaan nou lekker daar pictures vat om Beres.
Maar baie dankie dat julle gekyk het. Ek is bly, ek kon saam met Humberus gesels. Ja. En na lang ek het gehoor dat Humberus en my oupa en my pa was goeie vriende gewees. Chommies gewees. Chommies gewees. En ja, as julle net Sy bijnaam was Woestrok gewees. sy byna was Woestrok. Ja, anders. Yes, nou, ons het nog 'n dag gehoor van 'n klip, ek glo die Stommies baie as Witsie nie daar, baie van die Stommies baie Ek is master. Mijn bijnaam is master gewees. O master, was Humberus 'n bynaam gewees. Ja. Baie dankie Humberus vir dit. Ja. En ja, daai klip ook wil ek nog sê dat die Wat beklei? 100 baklei klip. Ja, die 100 baklei daar en soos ons nog gehoor het, Toen trek hij haar dat het goed gaat. en trek hy hard as dat het goed gaan sê Humberus. So ja, moenie vergeet om te subscribe nie. Ja, druk net subscribe. Jong manne, jong vroue, help maar die ouer manne daar om te subscribe. En druk die klokkie. So wanneer ons video's oplaai van ons mense in die gemeenskap, dan kan julle ook 'n boodskap kry. Om te sê, right, daar is Humberus en daar is die ander manne wat ons aan praat. Baie dankie dat julle gekyk het. Dankie Humberus. Dank je, man.